Op vrijdag 16 september wordt in het voormalig pand van Houtbroeks in de Grote Straat het pop-up wielermuseum geopend. Hierin worden veel spullen van Noord-Limburgse renners als Wout Poels en Mike Teunissen tentoongesteld. De opening is tevens het startpunt voor de eerste editie van de Noord-Limburgse Wielerweek. Noord-Limburgse Wielerweek is eigenlijk een combinatie van een aantal evenementen door Noord-Limburgse wielerclubs die we samengevoegd hebben in 1 week. Wij zijn de stichting Wielerpromotie Venray en we hebben dit idee opgepakt omdat we dit jaar geen finishplaats zijn voor de Ineco Tour. En het is uiteindelijk een heel leuk initiatief geworden met heel veel verschillende activiteiten. We hebben verenigingen bij elkaar geroepen, gekeken welke initiatieven er waren. En dat heeft uiteindelijk geleid tot een programma wat binnen 8-9 dagen in verschillende plaatsen in Noord-Limburg zal plaatsvinden. De intensieve activiteiten gaan pas na de opening van het museum van start. Daags daarna hebben we een Dernie-clinic op de Raceway in Venray. Dat was verzorgd door Chris Jeuken en zijn zoon Michiel, die vroeger achter de Dernie heel veel gekoerst heeft. Daarnaast zijn er nog programma's in Venlo. Op woensdag is er een wielercafé in Horst. Op vrijdag is ook een heel leuk evenement. Dat is de ploegentijdrit die vanaf het Schouwburgplein start. We draaien dan een rondje rondom Merslo, iets meer dan 15 kilometer. En teams van 4 rijders kunnen daar aan meedoen en voor de eer gaan strijden. Deze wielerweek wordt georganiseerd om alvast op te warmen voor de Ineco Tour, die volgend jaar Venray aan zal doen. We weten al dat de komend jaar in 2017 op kermis maandag of kermis dinsdag finishplaats zijn van 1 etappe. Het mooie van die dag is dat we dat kunnen combineren met de Venrayse kermis. We maken er dus 1 groot feest van in Venray. Dat vergt heel veel voorbereiding en daar zijn we al volop mee bezig samen met onder andere de gemeente en de Ineco Tour organisatie. Gedurende de 10 dagen dat het evenement duurt, is het museum te bezoeken.